Schouten hem bewust lopen. Voor Verret. Daar opnieuw Schouten. Behoenek. En Meerveld met de goal. En daar is dan eindelijk het eerste doelpunt voor Willem II. Van Rico Meerveld. Voor een heel goed eerste half uur, maar dat gebeurt dan niet. En dan weet je wat er gebeurt, hè? Dan weet je wat er gebeurt. 36 jaar. Still going strong. Prachtige paas van Berkel. En dan is het inderdaad 1-0. Precies. Er gebeurde dus niets. Hij er dus vanaf het begin bij. Viel vorige week goed in. Heerke scoort in de basis bij Willem II. Als je het aan mij vraagt. Maar goed, ik heb geen recht van spreken. Tweede helft dan. 49e minuut. Willem II heeft Svensson ingebracht voor de Waal. Svensson beloont die invalbeurt. Beloont de trainer die dat bedacht. Reinier Robbenmond. Binnen 4 minuten. Geschikt aan de ploeg van Huballa. Maar ja, 1 doelpunt kan misschien wat leven in de brouwerij brengen. En dat doelpunt wordt gemaakt door Thijs Oosting. Voorzet van Ringo Meerveld. En zo kan Oosting zijn eerste van het seizoen binnenknikken. Oosting, Sigurd Gaisson, ruimte. Sigurd Gaisson krijgt hem voor en de gelijkmaker. Dat is een knappe goal van Bos. Volgende hoekschop. En nu is het wel raak. Daar is de voorsprong voor Willem II. Via aanvoerder Freek Heerkens. Ontlading in het stadion. Matthijs alsnog geklopt. En de voorsprong voor Willem II. Jong AZ begint hier heel slordig aan de wedstrijd tegen Willem II. En daar wordt meteen van geprofiteerd door Max Svensson. De Zweed, die rechts voorin begint. Dat is de enige verrassing in de opstelling van Willem II. Scoort ook meteen met rechts. Want dit is balverlies. En dan komt die bal bij Jesse Bos hier. En die denkt, laat ik maar eens uithalen. En hoe? De zwarte bal van Jesse Bos betekent 2-0 voor Willem II. Bal voor en daar is de goal. En het is de centrale verdediger Rafael Behoenek. Komt daar naar voren Behoenek en springt hoger dan Lambrix. Ik denk dat hij zich ook heel slim afzet op de nummer 4. Klein duwtje. Daarmee is hij verlost van Lambrix. Mokila voor de kopbal en die past precies. En dan is er de voorsprong voor Willem II. En dan is hij toch geklopt, Mike Haverkotten. En Mokila met de 2-1. Tegen Rode JC 0-0 uit in de warming-up. Kreeg een bal keihard tegen zijn achterhoofd. En moet hier vissen. Doelpunt Willem II. Schouten juicht. Vrede door de stootkracht van die hele lange spits. Bokila, daar wordt hij al gezocht. En Bokila, daar is hij voor het eerst. Zijn eerste balcontact, zijn eerste goal. Bokila. Zijn tweede van het seizoen, zijn eerste van de wedstrijd. En wat een wissel van Peter Aerts. Nick Dodeman. Die zoekt natuurlijk naar die lange Bokila. En die vindt hij ook. De Graafschap. In de 74ste minuut staan ze 1-2 voor. En 3-4 minuten later is het opeens 3-2 voor Willem II. Wat invaller Bokila. En dit is ook een invaller. Max de Waal. Max de Waal. Max de Waal. Ook hij doet nog een duit in het zakje. Het stadion kan dan echt feest gaan vieren. Ja, daar moet de Groenstra uitkijken. Hilteman maakt dat geweldig af. Dat foutje achterin. Waarin die bal terug wordt gespeeld. Waar het eigenlijk helemaal niet kon. Maar Hilteman maakt daar geweldig gebruik van. Van Berkel. Ook hier dat terug. De controle is er. En daar scoort hij wederom. Het is ook wel een fenomeen ook. Weer een treffer. Een strafschop. Die wordt binnengeschoten. Ja. Bokila. Het is waanzinnig. Weer een goal. Dat komt in 2017 voor het laatst thuis van Willem II.
1-0 toen via Abdou Ayagou. Die balverlies. En dat kan wel een duur balverlies zijn, want dat leidt tot dit schot. En de treffer van Thijs Oosting. 1-0 voor Willem II. Als Sami Oissa zich daar vastloopt, is geen overtreding. En Thijs Oosting een geweldig schot in huis heeft met links. Waarschijnlijk gedacht dat deze al over zou gaan. Willem II dat afgelopen weekend won bij Rode JC door een goal van Thijs Oosting. En die maakt hem ook tegen Jong PSV. Prachtige wedstrijd. Bugarsson en daar Hilterman. Hilterman en zijn tweede van het seizoen. Werkt zo ontzettend hard. En wel de kans om zo de 2-0 binnen te rossen. En dan is Jong PSV het even kwijt. Totale miscommunicatie achterin. En Oosting maakt zijn tweede van de avond. Zijn derde in een week tijd. PSV. Dit is een handig balletje van Bos. En daar is het hele snelle antwoord van de Tilburgers. Het is Max Svensson die 1-1 scoort. Begint het weer vanaf een gelijke stand. En is daar de volgende kans met Santiago. En dan met de buitenkant rechts alsnog de rechtsback. Tobias Santiago die scoort. Houdt de bal goed vast, houdt het overzicht. Daar is de bal vanaf de zijkant. Hilterman vangt alsnog op en maakt het dan af. Hij scoort zijn derde in 4 wedstrijden. Svensson, net in de ploeg gekomen. Sidur Gajson, Svensson, Svensson, scoort dan. Nou, die heeft niet veel ruimte nodig. Max Svensson om uiteindelijk in de verre hoek dan toch Kevin Gadella te passeren. Misschien niet helemaal bewust, zoals Svensson die bal meeneemt voor Mees Akkerman. Dan moet Utrecht met 10 man stand zien te houden en dat lukt niet, want hier is de bal over de lijn van Jeremy Hilterman. Grensrechter twijfelt geen seconde. En de voorsprong voor Willem II. Ja, die is er langs. Dat is een goede actie van Berkel. Ja, is er ook de kopkans. Heerkens nog goed gespeeld zeg. En daar is dan het doelpunt. Van Oosting. En dan gaat het heel snel. Net even te snel voor VVV. Geeft het iets te veel ruimte weg. En wordt het uitstekend uitgespeeld door Willem II. En is het 0-1. En deze zit er ook in. Het doelpunt van Berhunek en 0-2. Willem II wil meer. De Boer staat weer in de weg, maar nu zit hij er alsnog in. En dan is het 0-3 en scoort Heerkens. En wordt het al met al toch zijn avond. Die gaat erin. Ja, dit ga je krijgen bij dit weer. Niemand die hem raakt. En Dodeman loopt daar juichend weg. Want hij heeft Willem 2 op 1-0 gezet. Kaps draait. Zoekt de combinatie. En daar valt hij zo binnen. Is Willem 2 dus ongelooflijk effectief. Staan ze met 2-0 voor. Is vrij. Is er ook steun voor Hilterman? Of gaat hij het zelf doen? Gaat naar zijn linker in ieder geval. En dan loopt Oosting die bal binnen. En blijft de vlag omlaag. En is het dus 3-0 voor Willem II. Misschien buitenspel. Goeie paas. En dan is het uitkiezen wie er allemaal vrij staat. En wordt die bal binnengeschoten. Is het 4-0 door Jesse Bos. Uitstekende aanval van Willem II. Dat wacht. Dat wacht. En vervolgens een zeer effectieve aanval. Is het tegenwoordig een piek. Enorme winstmaken. Ongeveer een uur, anderhalf uur voor de wedstrijd. Als hier de mooiste van de avond komt van Dodeman. Het is 1-5, zijn tweede. Het is een schitterende goal. Scoorde nog niet dit seizoen, maar komt dat los. Op bezoek bij Telstar, Nick Dodeman. 1-5. Zo zet Willem II Emma met de rug tegen de muur. En komen ze op een 1-0 voorsprong. Het sterke begin van na rust. Krijgt ze bewijs in de openingstreffer. En Jeremy Hilterman met de voorsprong op de grond. Dat is Ubbink. En Bokila! En weer is de super sub er als de kippen bij. Van Berkel. En daar, ja! Bokila! Ja, je bent super, super of je bent het niet.
Dat is toch echt niet normaal? Hier nog een mogelijkheid om uit te halen voor Willem II. En nog een bal die blijft liggen. Behoenek. Komt kans en die zit erin. Het is de treffer van Hilterman. Hij zorgt in de laatste minuut van de extra tijd voor 1-1. En dan gaat Willem II toch nog een punt overhouden aan deze wedstrijd. Hilterman toch aardig vrij in een strafschopgebied met zoveel spelers. Goede voorzet dit van Behoenek. En knap raakgekopt door Gerrie Hilterman, zijn zesde doelpunt in dit seizoen. Weer heroverd door Willem II. Nu is de organisatie nog niet in orde. Meerveld, natuurlijk. De talisman van Willem II doet het. Zijn meespelen betwist. De vraag is, zijn ze op tijd? Zijn ze op tijd? Nee dus. Prachtige uitbraak van Willem II. En het is Oosting die de koploper andermaal op voorsprong zet. Willem II toeslaat in de omschakeling. Dat zal toch niet meer? Dat Willem II toeslaat in de omschakeling. Ja, jawel dus. Want ze krijgen een strafschop van Van der Eyck. Heel snel tegen een tegenstoot aanlopen. Bijna een uur onderweg. En het is 3-1. Zij nemen een voorschot op de periodetitel. Die nu heel dichtbij is. Met de looppassie, wat een geweldige bal. Bokila, en dat is in eerste instantie de redding. Maar dan vlammelt hij hem nog binnen. Nummer 8 vanaf de bank. Maar wat een paas zeg. Dat maakt dit doelpunt vooral. De paas kwam dus van Verret. Dat is het meest oogstrelende van deze aanval. Overigens behoorlijk geagiteerd. Ik heb wisselt ook volgens mij. Wink naar binnen. Maar hier komt de kans aan. Hier is de goal voor Willem II. Jesse Bos. Hilterman toch nog even omgedraaid. Om te kijken wat er nou gebeurde. Ik kan moeilijk zeggen dat het een direct effect is van die wissels. Goed, misschien zorgen ze wat voor onrust bij Groningen. Voor wat peper in de ploeg bij Willem II. Koppeltjes gemaakt in het 16 meter gebied. Maar daar wel de nodige onrust. Verdediger moeizaam. Sigo Gerson met de voorzet. Bokida aan de lucht in. En dan is hier nog een mogelijkheid en de goal ook voor Willem II. En is het uitgerekend Hilterman die je maakt voor de Tilburgers. Janosek. Die heeft een goed schot. Janosek. Een aardige dribbel. Al lopen zich hier vast. Op Meerveld. Meerveld grote passen meegeven aan Bokila. Die heeft nog een hele weg af te leggen. Krijgt ook te maken met Martina. Bokila. Nog altijd. Bokila, hoek wordt wel krap nu. En dan ramt hij nog de paal ook. En dan komt er nog een rebound. En die gaat daar uiteindelijk in. Binnengeprikt. En weer is het Hilterman. En het doelpunt staat. Het begint allemaal met Janosek. Die op zoek is naar iets. Want Mak heeft tot nu toe nog helemaal niets gecreëerd. De balverlies van Janosek leidt tot deze counter van Willem II. Waar Bokila zich vervolgens meermaals in een uitzichtloze situatie lijkt te hebben gemanoeuvreerd. Maar het toch iedere keer weer uitkomt. En dan nog de paal raakt. Dodeman. Geen buitenspel. Geen hands. Hilterman met de 0-2.